situatie abra the blessed man. A blessed man. Look you stref it in mountain and tag you stref tak you now one bless. Me now one bless. Tak me now one bless. Tak me now one bless. Isabi fa khanu kena libya la sort fluk word tu be yera la sort sans ma be tag you. Matide mante gado sem mi konanga box kopina osodisi fu broka fluk dati fu broko de word to that na umi sas ma be tag you arkisa na step gado tag you tide mante you nawang hallelujah mo lees wat text even en bakarati mo broko asan sami kotaki erover. Na ini welibi wan trangating alas masabi. A situatie na grondtapu ina kondre peude a moeilijk. En trouwens via node ina kondre wang ma situatie doro inwi oso. A situatie no roos kleurig. Maar unelibi doro sawe shi of doro sawe yere welibi doro bribi. Amen. Wil be door bribi. So will be de gebaseerd op sa woord of God wetaki. Will be no de gebaseerd op ons ma ervaring. Tap ons ma make me nanga de soort sandati of the sawe yere. En dan is a Star News etaki DWT etaki CNN etaki. Look wat aan miko verstaan de site disi. Dat me not na des massa abien. Maar je hebt een force bij de soort site disi. En een force disi na voorag grond tapu in de greep na een angst. Daarom na wiso men punsani if 10 punsani psa na een 5 ogri psa, dio potja wan punsani na de 5 ogri. Na no tak des ma kwaadwillig, maar ade abi te maken na een spirit vatten sa we libina ini. Begrijp me? Dus minotaki as masabi staan dus na de soort staan dat die de zijn kwaadwilligen, maar hij abi te maken na een spirit vatten sa we libina ini. En wat de sani me betaken ba in wat de meeting, wat de schaarse na inatendisi na bonyosu. Ano alesi ano sukuru, ano pendakas, maar apostel wat de schaarse na inatendisi sa we libina bonyosu. Zelden je leest wan sani, je arki wan nieuws, dat je wan boon sani. En alles sani fa grond tapu di se soru itaki, we go an anticlimax. We go an precipe, I so like if God no yepui, uno ma survive. Ala de takru sandu be lazy, buitenland, we should have sign a kondre dis no. Weet dat je slecht nou een film met pleiteren de zijn zijn strand aan kondre. Maar gij geheel anders. Usa yeref de san dat me proclamer abra ju, maar no sade we tell. Usa yeref ala de soort san die zitten wan lazy me proclamer abra ju, maar no sade we tell. Duf drie lazy me proclamer abra ju. Yo yeref dede, yo yeref siki, maar no sade you tell na in a name for Jesus. A Bijbel taki dusu ofado na you say en 10 dusu na you reti ano, maar tot u zal het niet genagen. U snapt dat een woord voor God. U no ma tap de san die zijn na kondre me tei dati. U no ma tap of yere ding. U no ma tap of shiding. Maar sandu ka tap ding na te no koin we oso. En na ene vastval ka tap ding na te we oso marki na na brood of Jesus. En na brood of marki na oso marki na na brood of Jesus. Dede no ma koin we oso. Siki no ma koin we oso. Me proclamere abrajo. O yere de sandisi. Le fade volk voor Israël bij de gozen. De be yere tak dunguru bij de Egypte. De be yere tak kekker fors bij de Egypte. De be yere de plagen in Egypte. Maar no be kon na in gozen. Meng mi tegi yap sani na grond tapu disi. No go forcer fu begi Abraham. Als je begi tegen wanif gado. Begi non worden gedreven.
gedreven door Saipsa, maar we worden gedreven door instructie voor God. Want sollicita voor de bron, en niet die bre broming, na God we broming. Daarom zullen we gebedsonderwerpen worden bepaald door Saweshi, maar we gebedsonderwerpen moest bepaald door de hemel. Want dan altijd dat voor de bron na dit bre broming. Zo lees je naar takuru ko God we bron. Make me lazy snel. Elke keer me no wan go in a mood for preek, me wan in a mood for teaching. Take wat jij hebt sana bless. 3 Johannes 1 vers 2. Geliefde, ik bid dat het u in alles, in sommige dingen, wel gaat en gij gezond zijt, gelijk het uw ziel wel gaat. Ik wil even stilstaan hier. Ja, Johannes het taki, ik bid dat hij go boenen aan jou, maar gebruik een belangrijk woord, ziel. En meest onschuldig zijn zou we nou je ziel. Je sabi wie libisma, wie nou aan je. We Taiwan king en we op een ziel. Amen. Oké. Je ziel na een besturingssysteem voor je libi. En je ziel worden gevoed door je king of je geest. Amen. En 3 standen je ziel zijn belangrijk. Je wil je emotie. Je wil je emotie naar je praxeri. De 3 standen in je ziel. En hij hangt 5 voet de sandati. Dat het bepaalt van je libi. Dat het bepaalt van je libi. Wel is wat ik over afvernieuwen voor je denken. Maar je ziel nou een belangrijk sani. Je ziel is ook een computer. Door de AD heen je download zijn gewoon je ziel. Daarom heb je onderbewustzijn en je normaal passief denken. En je onderbewustzijn is je lekker harde schijf van een computer. Daarom soms tegen Sribi je vetanga bepaalde zijn. Omdat door AD heen je download zijn potap. Daarom belangrijk dat tegen Sribi begi gaat over je onderbewustzijn. Met je zuivering. Want als je onderbewustzijn no Sribi no zuiver, je Sribi maar no rust. Want je onderbewustzijn is Sribi. Deuteronomium 8 vers 18. Maar gij zult aan de Heere uw God denken. Want hij is het die u de kracht geeft om vermogen te verwerven. Ja, we willen niet dat naar God geeft vermogen. Hij heeft dat naar God geeft kracht voor verwerven en vermogen. Onthoud dat die. Spreuken 10 vers 22. De zegen des Heeren die maakt rijk. Zoals zegen aan wat goed doen. Maar lezen baka. Na a zegen voor God en me kon goed. Zo als zegen na a grondstof na zou we me rijkdom. Money, je no katak money na wan zegen. If money na wan zegen da grond tapu be de moro gezegen da wi. Want de moro goed man Christen. Mana a gado e giwi a krachti voor vergaar rijkdom. Na a zegen voor gado e mekwi kon gudu. Dala kosisana zegen. Deuteronomium 28 vers 12. De Heer zal zijn rijke schatkamer de hemel openen voor u openen op zijn tijd. De regen voor uw land te geven en al het werk uw handen zegenen. Efi ne uroko God no ma bless next you. Me want make the statement this first me taki. Omdat dat kerk controle een soort precipes mij tegen gewoon taki op de blessing.
me she want bless Lesma. Apostel sta gado taki. Me bless auroko. For you anu. So if you want de gezegen you anu mo se do ansani. Welkom. Gezegend zij de Heer, de God en de Vader van onze Heer Jezus Christus, die ons met allerlei geestelijke zegeningen, Efeze 1 vers 3, geestelijke zegen in de hemelse gewesten gezegend heeft. Zij de God te kas bless u vi, nya pote in de hemelse gewesten. A hemelse gewesten, na dape je efeti. Nanga trawortu, gado tijd dat mi poto san klarigi, maar ja bif duan san fufene. Zegen is niet voor het oprapen. Meng me bigiso. Is niet voor het oprapen. Mi loop ja voorbeeld van olie. Je noemt den taki de gesalf, omdat hij gewoon sneesi wenkri, nee bij wan batra salf olie nee poten tapi ede. Die bij olie 100 esare nee taki de gesalf. A olie die bij dape, na wan frok to de mateki. Nee de man mara frok to dati. De man mara ne go door wan process. De fire. Ala so if you live no go door a process that olie that neuro ko giu. Come on, me takango asma jatire. If you live in a process that look at God take when you are taki. Srefi wis me godoro de moro dunguru en dede en lagi pres fa gronta police. Mi de nanga you. Say that God must charmi dora presidati. Terwijl you thrown in a hemel en gronta puna you futu bangi en je take me en je charmi doro de moro dunguru en lagi presi. Say de min pai one price for sandi mi wani. Ik heb tu broeder, want de kara trouwen, ik heb weinig tentire. Want de kara trouwen en dat tegen trouwen dat hier no, meku begi. En doe begi, gado release 50 dusu gimi en dan release 30 dusu giu. En de begi wat tegen, tel kwam de broeder vrouw oppo, ja tegen man dat hier no. In go suku wa rokanes me okwe. No make a devil fool you. You know, man, don't take your begi 50 dusu lusu. Begi for one plan. Begi for one uroko. Begi for one sanime. And then God want bless you, I'll give one plan. Er zijn weinige momenten dat je volk Israël bij de ene woestijn gaat betrooien manak op de hemel, maar Noach gebruik. If one state tijd dat man te wiki als je 50.000 naar Bakadoro bestraffen. Romeinen 8 vers 17. Zijn wij nu kinderen, dan zijn wij nu erfgenamen. Erfgenamen met God en mede erfgenamen met Christus. Erfgenamen want dat je mi abi deel na in de voor Jezus. Maar hier zijn tegen wie morgen varen. Immers, is het? Zo lees je, hoe lekker christenen toch? Hoe loopt haal bepaalde delen voor teksten aan? Hoe loopt haal bepaalde delen voor teksten aan? Maar dat is Bijbel. Soms we stoppen naar de soort presidentie. Bras Julian. Soms we stoppen naar de soort presidentie. No one tongen die op het tegen me doen sani. Maar Bijbel tekst nee ik badape. Dat je stellen in een ongelijk. Dat wat ik hier voor doen sani. En zo lees je nou een jere pion toe. Zo lees je nou een jere salmus toe. Maar hoe schrijf je? Hoe heb je het doen? En dat je immers en die wij delen en zijn lijden. Is dat om ook te delen in zijn verheerlijking? Hoe een verheerlijking, maar hoe nog een deel in een lijden. Met me tegen je. Bepaalde de woorden aan de preken. We jaren naar televisie, we jaren naar YouTube.
Arke gewoon dat liben dape. If was my kotegi bepaald sa mano tegi sai moest do no teki want one deel voor you dena in die ook toe. Jezus steeg with daki. If nanga lala udude do so. Da drei wandang. Jezus taki. Tek je kruis en volg me. Jere sound teki. Mek we tek we kruis en volging. No mek no as ma preek you en preek ik you. En tek wan sani die de tijd dat ik bij wan prijs. En zo lees je prijs. Die we bij we shit dede. We crossbait dede. Ik weet waarover ik praat. De meneer preek was aan Giu Sami Lazy. Maar met Theo Sami ervaar. Daarom David taki. A boom. In het Engels taki dat hij bent afflicted. Dat me psade trang atendis. So lees a shuti te draai libaka. En look wat psan sai psa. A shuti. Te draai baka en luku peepsa. Psalm 1. David is schat zo'n beeld van ons man bless man. Dat hij welzalig. In het Engels dat hij blessed is the man. Oké. Maar in het Nederlands dat hij welzalig. Dat wel gezegend is de man. Arke staat 3 zijn hij tegen. Dat hij de man die niet wandelt in de raad der goddelozen. Die niet staat op de weg van der zondaars. Nog zit in de kring der spotters. If je de in de sani zien, nog kan je zeggen gezegend nooit. Doe wat wij doen. Dat je wandel, dat we snappen, dat we doen. Tego achteruit naar zwijgen. Je bent wat kan aan dat je snappen aan dat je doen aan You know, take me ten brokodisi. Kugona, sana blessi. Our blessi. In Hebreeuw de elkaar ashar. Wat blessing betekent? Straight forward. Blessing no say dat dorosi. Blessing na straight forward. And if we go straight forward, go fesi, ima pwasa na in you say chayu. Ima pwasa sa in say beweeg you. Say move you. Go alla say. Say manoeuvreer you. So lees je kooi moeilijk vaarwater, maar van je gaat blessings aan na in you, je go straight forward. Zie je kon je passie, je go straight forward. Alla soort san je psa, a grond tape collapse. 2020 financieel met je moro blessie jaar heeft milibi. Omdat Jasan begin, mi koluko sa mi takino, mi heb geen structuur of mi business. En mi tak vanaf today, God yoppa, you na CEO for business me. Jezus, you na mi marketing manager. En God Santa, you na mi sales manager. Het kan niet misgaan. Christus nog maar overtreft je. Zo lees je safa je beleid aan hem. En zolang hij zet je structuur boven, je mekena in een libidisi. Als hij keer trouwen ook hier, omdat hij er gezegend is. En je zegen aan een money, je zegen aan een sociëteit, maar je zegen naar een favor voor God abra je libi. Dat we zijn kon je passie, je apon passief mopoge. We zijn godore, abel dat tegen door na watra, en ons spoel je weg. Kjawat a fire e konga, en om a verter je. Ja, was maar tak blessie. Me feel like me tak nang want to blessie ma blessis ma tire. Me feel like me tak nang want to blessis ma tire. Eigenlijk, a fast family best virus de. En voor me bel apostel dat me no ma preek it de me fir so bo. Ma was sanye tagi mina in mistake. In psawa tradisi. In psawa tradisi. No luku na fire firi. Ma luku do saire na spirita. En one matif me bel me wa Afrika. En matak me si one spirit for den effect nanga yo. Es den neti. En matak luku pe me na 12 euro neti. Ma me wanu tek 1 euro for begi. Make me tell you. A moment say hoor you bribidoro. Gotta be release divine helpers.
God heb ik release goddelijke helpers. En toen heb ik release. Dat heb ik release. Je moppen uit alle zijn op mijn toe. Zo lees je tegen je snappen preken ja. En nog helemaal ook moppen. Maar zo lees je website door hell. But you have to lead while you are bleeding. Maak me go snel. Ik zal u tot een groot volk maken. Dat na eerste one. En u zegenen. En uw naam groot maken. En gij zult tot een zegen zijn. Nooit meer gaan jou presi of gaan presi te no bless ons man. Maar dat ik wel een zegen gis man. Never. Je hebt maar kies 1000 als er in het tennis zit. Je hebt maar kies 1500 in het tennis zit. If God will bless you, eigenlijk een more big blessing dat hij kan geven. Nooit. Gewoon president Banyang, de vindt dat hij, ja maar mijn pai van Nyangba. Bless ons man. Last man, de collega van 8 set gym. Dat was zo. Vorige week. Die mannen waren zo arrogant. Dat ik me oppoeren. Ja man, maar potas zo nog wel alla soort sani. Dat ik heb. Je deed we? We gingen 100 SRD. Of de Lucas. Als er wat is, kan je ons altijd bellen hoor. Meer bepaal je taal. Misschien is je probleem. Na situatie na kondre. En dan takur manier ma abi. Na situatie na kondre. Me losi probleem op me kitak bongami. En wie u vervloekt, zal ik vervloeken. God no tell you nooit voor vervloeksma. Eigenlijk, in Libi zodanig dat mij activeer blessie door afas van de Libi aan jou. Is mij activeer de vloek ook toe door afas van de Libi aan jou. En met u zullen alle geslachten des aardboden. Oké. Genesis 12 vers 4. Toen ging Abraham zoals de Heer tot hem gesproken had. En Lot ging met hem mee. Lot. Abraham tek Lot tjane en baka. En wat Lot heeft betekent veel. Dat wordt dat gordijn. Voor ik ga jullie nog maar goed zo varen. 13 vers 14 daki. Baka di Abraham prati nanga Lot. Gado tijd dat oppo you ayen lukuno. Je bisa nooit zou op zijn jullie, zolang hij nog lust bepalen man. Zolang hij nog lust bepalen, sani ook toe. Je hebt zijn nog machine. Want alles zou is eigenlijk we taki bribi na shi. Machine bribi toe. Zou dat china bribi. We shena ina yeye. We shena ina yeye. Imasha san sai wani ina yeye. Ima verbeelding. Ima verbeeldingsvermogen moest Mauroko. If you want also in shout, you also in a ye. By the way, make me tell you. Nooit nog go begi God for also. God na also. Begi God krachtig voor bouw je also. Begi gaat krachtig voor bouwen also. Begi gaat krachtig voor vergaren rijkdom. Melon snel. Look wat eerste Abraham 22 vers 16. Ik zweer bij mijzelf, luidt het woord des Heren, omdat gij dit hebt gedaan en uw zoon, uw enige, mij niet onthouden hebt. In het Engels staat er no mishisma na you. Garot di sabela sani, di bakari Abraham kota pa pressie voor offer.
E enige man piki. Isa, God tak no mi ko sapsmana you. No mi kan vertrouwen you. Zolang you no door a punt pe God kan vertrouwen you, God no ma bless you. Zolang no ma door a presipe kan dede fi you srefi en tak vanaf no anomi moro mana God. Zolang you beset no God beset, God no ma bless you. Zolang you libi no God libi, God no ma bless you. Look so een geweldig promise. Toch het 25 jaar voor je promise is going vervulling. Melo snel. Rakatiki kotoni mine ananankata. Me firta kwansma ontvangen blessed trainer osof gado. Me firta kwansan op satrina osof gado. Me kom proclameren aangename tijd des Heren. Me kom proclameren dat jullie bij een getuigenis na inattenditie. Jullie bij een getuigenis. Jo taki abi bakuru. Jo taki abi la sortsani. Je taki orokanga takrusani. Want de grond tape go down, maar jullie bij go up. Abebe taki when they say there is a casting down, you will say there's a lifting up. Me konja proclamer you lifting up. En dan we zijn na grond tapo. We maken na inattenditie. We maken na inattenditie. De kracht Gods openbaar zich ten volle in zwakheid. Moro grond tape komoro takru. Moro we let je moro shine. Let je moro shine. Ja presi moro dunguru. Moro grond tape komoro dunguru. Moro we let je shine. Rakaka tiki kete nimene anankata. Rokote nemene ananama kose. Rikata namana anankato. Riya namana anankata. A blessed God, a blessed God, was mataka blessed God. Genesis 29 vers 28. En Jacob deed zo. Hij bracht de bruiloftsweek met haar ten einde. Daarop gaf hij hem zijn dochter Rachel tot vrouw. Atori fi Jacob na walang atori. Usabi, aher verhaal is sa Jacob. Jacob teka eerste geboorterecht via brada. Usaba suputori to, unaf go na tori dat usaba Bijbel. Maar a punt per moanigo. Jacob bedriege pa en atika bless. En met hij dat kwam blessie, je hebt pa ja prijs van blessie. Je hebt pa ja prijs van blessie. Jacob eigenlijk vervoeren we sansana befing. Want vanaf je neemt maar bere, gado betakik bataki, amoro bigi wa odini, achiwan. Maar epa be wani nyang wan sweet supu. Me chari gawan presi. Maar Jacob got tek wan sansana fie panya chako gepa. Ameti sa akiri da paposta. Ne pa bebe. Nanga trawortu Jacob jachara san kotune maborenge. Nanga trawortu Jacob no pai no one praise. Toen gaat het akabu. If je no pai a praise ja je pai endape. Op de een of andere manier mi kario. En a karif mi ogodoro. Maar je abif pai a praise. Toen auro ko sebi ari giwan san sabe wani. En e omulaba daki no. Ja vi vroeg het is sebi ari. Want in a presi pewe tanja we ne tro a jongo a fo jap ouro. One praise me de pai fa blessed is. En Jacob ta kano ano een probleem. So 14 jaar lang amanis ben woroko. Fu fena sansawani. Nanga ete 6 jaar. A kon 20 jaar bakal Jacob di wak ba. Fosi Jacob wakay na bless. Sabe fufuru. Ika fura bless. Maar zolang hij nog paya prijs no mawakana ini. En bakajagba ababif God deal nanga Esau. Ababa garo broken doro tapa presi. Piatak mi olibia fraudi sabaka. Mi olibia China baka. Ababa tak Libia la sani abaka. En abra beik abra liba en ago mit nanga Esau. En bakaja mit nanga Esau
Na da pede Jacob bigi wakaina bless. So lees voor wakaina bless. Je hebt san sai mu seti sai bedu ina volledig. Want zo lees na san if you volledig hoor je me kino maar wakaina bless. Me net over familiare vloek, met tak over san sai usref do. Sai no herstel. En Jacob komt op een vreselijk luko. Ondanks het feit dat mi pa bless me, maar toch mi ne ervaren blessie. Ondanks het feit dat mi pa zegen me, toch mi ne shinaks van blessie. Me libile kwa knecht, gilaban. Me vrede mi brada ete. Ino maar de gezegen heeft je libi aan vrede. En Jacob komt op een prespiat dat mi op paya prijs disi. En me go miti. Me go miti na Esau. En jamitanga Esau, dat ben je brokodoro. Jamitanga Esau, baka dat je Bijbel leert dat ja wa engel kon en worstel naar Jacob herneti. En jab je worstel naar eng a kenkening. En dat kan moro lang in de Jacob, maar vanaf tide Yunesa de Israël. Jacob want dat bedrieger, maar Israël want taki, want sam vet naar gado en a winnie. Tida mi konja proclamer a Brasil dat gado e kenki yune. Dis na tempo wa nyone e ko Brasil. A Bible tak mi kar yuna yuneng en yuna mi picking. Dis na tempo gado e ki wa nyoneng. Dis na neng ateng pe worstel na gado en sanyo kenki na inyo libi. Mi wan sluit na disi. Eén Koningen 18 vers 41. Rikita manayanan kato. Mina tef gona Joseph. Joseph kies wan drink, maar ben psaina peti. Lege na ina osof Potifar. Go ina strafoso. Fosha drink ben ko uit. Halleluja. De duivel is een leugenaar. Dit is na een tekst dat ik bigi verjaardis. En dan is door samen go. Dit is na mijn krachtie. Dit is na een tekst dat ik belei. Vervolgens zeide Elia tot Agab: ga, eet en drink, want daar is het geruis van een stortregen. Tira mi op het napo na mi moment na peude. Halleluja, terwijl je langai anu buena lochtu. A blessif masra de abrayulibi. En meshi terwijl me arka preki masra potwansana in mi spirit. Wan begi sang David be begi. Hallelujah. En alama nanga pa sandeja. You make it ching. Hallelujah. Me begi wan begi en me spreek wan zegen. Abra dem ching for you. Hallelujah. Tapa deidisi. En me bribi dati masra ning ekisi glory. Hallelujah. Me begin me lees a tekst kort. Halleluja, mijn arkeboom. Dank u Jezus. Strek u zich. Stel je open. En je delek ja. Halleluja, je bent jong. Halleluja, je ouders dit ja. Stel je open. En we begi wan begi go in a libi few. Leki ching. Halleluja. Shamandoro la bashanda. Remanto koshaka mandoro la bashende.
Hindara la bashanda. Make you give Masra one clap offer for Bufas. Hora la bashanda. Hallelujah. Jesus. Me lees one text en me contact one punt. Hallelujah. 1 Kronieken 17. Vanaf vers 20. Hallelujah. Me want fi arki. En voorstel je schrift open. Na in een ding voor Jezus. Me bribi dat die award to the sea. Masra droppen na in my spirit. En masra iets aan doorbraak kona in jullie libi. Precies like va preeki de. Hallelujah. We brief masra dat masra moksha award to the sea. Na in you onderbewustzijn, na in je genen. Hallelujah. En dat je deel. En je zal resultaat ook toe. Na in een libi voor de picking voor jou. Hallelujah. Heere, niemand is u gelijk. En geen God is er behalve gij. Naar al wat wij met onze oren gehoord hebben. Bless you for Gado, Sankado do. En welk volk is gelijk Israël? Het enige volk op de aarde dat God zich tot een volk ging vrijkopen. Om uzelf een naam te maken door grote en vreselijke daden. Doordat gij voor uw volk dat gij uit Egypte had vrijgekocht, volken verdreven hebt. Halleluja. Jum siu schrevi leka bigi famiri, a famiri fu gado sa mekina ina grondtapu. Masra bigina Israël en ni ina kabatendisi dora karaktifa santa ye, dora santa ye we form one famiri. Halleluja. En a blessie fu gado de Abrayu. Halleluja. Gij hebt uw volk Israël voor altijd u tot een volk gemaakt. En gij, Heere, waart hun tot een God. Tot, ja. Prijs de Heer. Kado nou wie kado. En hoor je vast. En nu, Heere, laat het woord dat gij gesproken hebt aangaande uw knecht en zijn huis voor altijd bevestigd worden. Doe zoals gij gesproken hebt. God spreekt. En we zien dat hij masra ook toe le knektina ina oso. A blessie voor gado ik kon aan je tapu. Ik kon aan wie tapu. Halleluja. Voor je kan bless a volk san gado. Vertrouw je tuna in de tendency. Doe zoals gij gesproken hebt. Dan zal uw naam stand houden en groot zijn voor altijd, zodat men zeggen zal, de Heere der Heerscharen, de God van Israël, is een God voor Israël. En dan zal het huis van uw knecht David bestendig zijn voor uw aangezicht. Want gij, mijn God, hebt aan uw knecht geopenbaard dat gij hem een huis bouwen zult. Daarom heeft uw knecht het gewaagd dit gebed tot u te richten. Nu dan, Heere, gij zijt God en gij hebt dit goede aangaande uw knecht gesproken. Nu heeft u behaagd het huis van uw knecht te zegenen, zodat het voor altijd voor uw aangezicht zal zijn. Want gij hebt het gezegend, daarom zal het gezegend zijn voor altijd. Halleluja. En mijn lezing uit de vertaling die zie. Halleluja. Heere, het woord dat u gesproken hebt over mij en mijn gezin, dat mogen tot in eeuwigheid werkelijk worden.
a wortu sankado taki. Abrayu nanga yu gezin. Minanga mi gezin, yu nanga yu gezin. Halleluja. Dat mogen tot in eeuwigheid werkelijk blijven. Halleluja. Meka blessie fu kado sankado taki Abrayu libi yu nanga yu gezin. Meka tang en meka confusie tot in alle eeuwigheden. Me spreken zegen dis kwen u libi. Laat uw naam steeds groter worden, doordat men beseft dat u altijd doet wat u zegt. Halleluja. Alles aan sankado taki ay doing. Halleluja. Ik kan takwa amen na in uw ati. Halleluja. Dank u Jezus. Hij zegt verder. Laat uw naam steeds groter worden doordat men beseft dat u altijd doet wat u zegt. Mogen de mensen uitroepen. De Heere van de hemelse legers. De God van Israël is Israëls God. Mek alles masabiti de taki juleki pikin fukado. Halleluja. Dank u Jezus. Zuster, alstublieft, alstublieft. Hallo. No waka pewego. Halleluja. Oké, prijs de Heer. Dekja doego. Arkia woord. En hij zegt verder. Halleluja. En Davids kinderen en na hun nakomelingen zullen altijd over Israël regeren. Potju nendape. You nanga dem chinfiu, nanga dem bakap chinfiu, otang ina osofukado en dini alibikado. Me proclamera woord dat ik weet nu libi. Me spreek a zegen die sigona in you libi. You nanga you ching, nanga you baka piking. Ode na ina osofukado en yo dini masra. Halleluja. De Heer heeft gesproken. En hij zegt verder, dank u Jezus. Doordat u mij dit hebt laten zien, heb ik ook de moed gekregen tot u te bidden. Heere, u bent God zelf. U hebt mij dit goede nieuws verteld. Mogen deze zegen voor altijd op mijn kinderen rusten. Want als u iemand uw zegen toezegt, Heere, dan is dat een eeuwige zegen. Halleluja. Lang ayu anu. En met takwen you leka woord to san kontide. A blessie fugado. Halleluja. Door a woord to fugado you de blessie. En met takwen na in you libi. Halleluja. Eigenlijk mi wani u leesa san disi samen. Meteri changa 3. Halleluja. Heere, takangami. Heere, u bent God zelf. U hebt mij dit goede nieuws verteld. Abos kopusami yere tide. Dat you e blessi me. Mina wan blessi man, na wan blessi uma. Mina ngami oso. Mogen deze zegen voor altijd op mijn kinderen rusten. Meki dem blessie disi. De voor altijd. Tapu dem piking voor me. Want als u iemand uw zegen toezegt, Heere, dan is dat een eeuwige zegen. En met taki wan blessie, gooi nu libi. Door a krakti van Santa Heer. Halleluja. Zuster Marjorie. Brother Teno. Make them picking for you. They want blessing. Them picking nanga den grand picking. They want blessing.
na in you also. En me taki ja gemeente tide hallelujah. Arki me boom. You can put in the mikari sisa madre anga berdateno. You can put in the peso stress. Hallelujah. You can put you in dape le forward to continue. Jezus is Heer. Heere, u bent God zelf. U hebt mij dit goede nieuws verteld. Mogen deze zegen voor altijd op mijn kinderen rusten. Want als u iemand uw zegen toezegt, Brother Dennis, nanga sisa Lucia. Want als u iemand uw zegen toezegt, Heere, dan is het een eeuwige zegen.